Yeah, as like ik wil net iets van mijn chest afkrijgen, man. Like, ja, man. God. Alles. Dat is die track wat ik geschreven is voor al mijn x'en. Ik weet ik was rood, maar met die kan wil ik liggers. Klommen stiks gemaakt, niks te moeg, ik zoek mijn einde. Ik is op een toekomst, wat bepalen is op mijn leven. Life is busy tough, maar ik heb je vergeven. Maar dit was in het verleden, maar nu voel ik veel beter. En daarmee maak ik vrede, met dit is ik verzekerd. Hey, met dit is ik zeker. Is rally. Die is voor mijn exen, wat hij wat ik geheet het op het tijd. Wat ze mijn beste in mijn leven, wat ze special het gefight voor ons selecties. Zo bij je in mijn system, wat leven is aan reckless. Wat ik dank je voor die lessons, vandaag is ons net kennis. Ik wonder wat die plan is, ik wonder wie die niks is. Ik liever met die enge, wat ik geloof ik kan het handelen. Yeah. Gang it, let's gang it man, gang it, let's gang it.